televidente bombi in auto di timeout. Abren timeout por un gran honor de junto con nos, directamente por de Holanda, señor Paddy Romer, que é um crítico de beisebol aí na Holanda, com quem nós vamos conversar hoje, de beisebol aí na Holanda. So we time out. Cortica se que nós back, nós estamos conversando com o senhor Paddy Romer. Televidente, dank voor dat con ons. Dus wij passen naar Hollandes met meneer Romer. Paddy, goedemiddag. Goedemiddag, goedenavond hier in Nederland. Ja. Hoe gaat het met jou? Het gaat na een wat mindere periode van 2 weken weer wat beter. Dus ik voel me goed. Oké, fantastisch. Ja. Kijk, het laatste programma die we hadden met jou, zei je iets over die, weet je, toen Nederland kampioen werd, Koninkrijk kampioen werd van de World Baseball Classic, er geld naar de Nederlandse federatie ging? Ja, dat klopt. In 2000, laat ik zeggen, in die van 2017 weet ik dat heel erg zeker, omdat ze toen halve finale bereikten. Als je de halve finale bereikt bij de World Baseball Classics, dan verdien je behoorlijk wat centjes. Van al die centjes die toen verdiend zijn, die zijn allemaal naar de Nederlandse bond gegaan. En de bonden van Curaçao en Aruba hebben niets gekregen. Waarom? Terwijl het team... Ja, dat moet je aan de bond in Nederland vragen. Het is natuurlijk een beetje raar. Of aan de bond van Aruba en Curaçao? Nee, daar zou je het ook aan kunnen vragen. Maar die blijven een antwoord schuldig. Die kunnen alleen maar zeggen dat ze het niet krijgen. Kijk, mijn bezwaar daartegen is heel simpel. Als je in de wijwereld van het Koninkrijk durft te leven, dan moet je ervoor zorgen dat je de ik-wilde van het baseball in Curaçao en Aruba ook sterker maakt. Nota bene, terwijl je weet dat, als je gaat kijken naar de halve finale van de World Baseball Classics in 2017, bestond het team voor, ik denk, 99% uit spelers van Aruba en Curaçao. Ja, zeker weten. En ik vind het heel triest dat men in Nederland niet beseft dat als je wel gebruik maakt van het talent van de landen Aruba en Curaçao, maar je deelt niet, ja, dan vroeg of laat, dan worden mensen wakker en zeggen, hey, dit klopt niet. En, kunnen we dit corruptie noemen? Nou, ik noem het geen corruptie. Ik noem het, en mijn vrouw vindt het niet leuk als ik zeg, maar ik noem het koloniaal gedrag. Er zit een structuur in die niet klopt. Oké, is erger. Ja. Kijk, Paddy. Ik vind het sneu dat het gebeurd is. Maar, want je maakt gebruik van iets dat eigenlijk niet van jou was. Je krijgt alle eer,
Maar je vergeet degene die je die eer hebben gegeven. En nu de Exactly. Curaçao uit is, proberen ze nou Aruba binnen te halen. Maar het gaat met hetzelfde met Aruba gebeuren binnen 2, 3 jaren, 4 jaren, 5 jaren max. Kijk, het is goed, nee, het is jammer dat Curaçao de keuze heeft moeten maken om te zeggen, hey, if you don't share, dan moet je ook niet verwachten dat we leveren. En dan kunnen we beter de beste kracht die wij hebben, ook voor onszelf gebruiken. Omdat jullie, en ik denk dat de gemiddelde Nederlander wil heel graag die samenwerking. Alleen binnen het baseball van Nederland wil men dat alleen maar ten bate van zichzelf. Wat je Ja. nu ziet is dat Ja. dan ineens een afvaardiging van de KNBSB gaat praten met de minister van Sport op Aruba. Met de doelstelling om een minister gek te maken, zo gek te krijgen dat hij ook geld gaat storten naar de KNBSB. Onder het mom van, ja, dan gaan we op spelen. En that's it. Ja, maar wat heeft Aruba eraan? Toeristisch, economisch hebben ze er al helemaal niks aan. En sportief ook niet. Zeker nu, en daar heb ik heel veel vertrouwen in, dat het nieuwe bestuur van ABBA met een hele goede visie bezig is. Okay. En dan verdient dan verdienen Kevin James en Milton Cruz en al die andere bestuurders nu support van hun eigen government. En dat zou beter zijn dan dat ze de KNBSB steunen. Kijk, het is heel simpel. Aruba, het baseball van Aruba is zeer krachtig en heeft heel veel talent. Zeker weten, zeker weten. Kijk. Gebruik het voor jezelf. En niet alleen voor jezelf, maar ook voor de economie van Aruba. Om ervoor te zorgen dat je je beste kracht inzet voor je eigen product. Zeker weten, zeker weten. Hey, Paddy, ik moet je even doorbreken, want we gaan even naar de commercial, dan komen we zo terug met jou. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danke perché junto con ons, junto con signor Paddy Romer. Paddy, kijk, ik zou niet zeggen dat het zorgwekkend is, maar het brengt vele vragen, die komen nou naar boven. En ja, het zou wel aan te raden zijn, hey, de drie grootste, in dit geval Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die is ook bezig. Hey, we moeten op één lijn zijn. Want honkballen is van iedereen, dat weten we. Ja. En in dit geval is Curaçao de voorloper momenteel. Want ik zeg je, binnen 5 jaar zit Aruba daar. Zeker weten. En dan, wat gaan we doen? Hetzelfde gebeuren? Gaat hetzelfde gebeuren? Nou ja, ik vind de visie zoals het nieuwe bestuur van ABBA heeft, Kevin James en Milton Cruz, heb ik met enige regelmaat nu contact mee. En ik heb ook contact met Austin Helliger, dat is de president van de Federatie op Sint Maarten. En wat je ziet is dat iedereen wel de overtuiging heeft dat nu de wijwereld van de kaslanden, dus Curaçao, Aruba, Sint Maarten, kan ontstaan. Waarbij ze vanuit het wijgevoel ervoor gaan zorgen dat de individuele bonden sterker worden. En die kans, die ligt er nu. En voor Aruba is het een enorme kans om... er is dus een minister van Economische Zaken, Economische Ontwikkeling van Aruba naar Nederland gekomen om tegen Nederlandse bedrijven te zeggen van, hey, kom investeren in Aruba. Sport, en zeker baseball, heeft bewezen
dat men de deur naar economische voorspoed kan openen. Dus als je gaat kijken hoe als Sander Bogaerts een brief zou sturen naar tour operators in Amerika om naar een meeting te komen, dan komen ze alle 100 als de 100 uitgenodigd worden. En dat is de kracht van sport. Aruba heeft een enorme potentie. En als je, kijk, ik ben echt voor samenwerking. Zelfs met Nederland ben ik voor die samenwerking. Alleen Nederland moet leren dat we gelijkwaardig zijn met elkaar. Zonder gelijk te hoeven zijn. Want in Nederland wonen 17 miljoen mensen en Aruba 150 of zo, of 140.000 mensen. Dus die fenomenen kan je niet met elkaar vergelijken, maar je kan wel gelijkwaardig met elkaar optrekken. Als je dat durft, is samenwerking het beste wat er is. Maar als je alleen haalt, dan moet Curaçao, of moeten Curaçao, Aruba en Sint Maarten voor zichzelf gaan. Zeker weten. Kijk, nog een ander punt. Kijk, Neptunus is begonnen met een toernooi. Hoe is het gegaan? Nou ja, het Nederlands honkbal. Ik heb. Kijk, ze hebben een toernooi bij UVV gehad. En ik weet niet precies hoe dat gegaan is. Alleen je weet nu al aan de voorkant dat 3 teams het voor het zeggen gaan hebben. En dat is eigenlijk al van alle jaren. En gezien het feit dat een heleboel spelers nu in het buitenland spelen. Dus of in Mexico, zoals Kevin Kelly, of dat jongens die naar Italië gaan. Ja, het is de vraag hoe sterk de Nederlandse competitie het komend jaar gaat zijn. En dat zullen we vanaf de komende weken gaan ontdekken. Maar er is veel reuring, want ze wilden al de warming-up van de wedstrijden gaan verkorten. Onder het mom van, dan kunnen de spelers wat langer slapen en dat soort dingen. Ja, dat zijn geen argumenten. Dus kijk, Paddy, ik ben benieuwd. Waarom die grote ommezwaai daar in de honkballen? Wat is er gebeurd? Omdat de mensen met honkbal bezig zijn, die niet met de sport bezig zijn, maar met zichzelf. Oh, Dus als je jezelf kijken maakt, dan is... Ego-problemen? Ja, nou nogal. En ego-problemen die ze willen exporteren naar Aruba. En daar ben ik tegen. Ik ben niet tegen het Nederlands honkbal. Dat is het grootste gevaar in alle sport. Ja, precies. Maar goed, ik wil 1 tipje van de sluier oplichten. We zijn met een project bezig. En we weten niet of het gaat slagen, want het is nog echt een heel proces waar we doorheen moeten. Maar het is wel een proces dat de Arubaanse Bond, Curaçaose Bond en de Sint Maartense Bond met elkaar aan het doen zijn. Wow. En over een paar maanden weten we of het functioneert, of het kan functioneren. Maar de wil tot een goede samenwerking, die is er niet alleen, die gaat er ook komen. En ja, dat kan er ook toe leiden dat je gaat zien dat de ontwikkeling in de 3 landen in het Caribisch gebied veel harder gaat dan het helaas in Nederland gaat. Wow. Want we zijn wel een koning. Ja. Televidente, meneer aquí habla claro. Jij spreekt duidelijke taal voor ons hier, Paddy. Ik moet jou gewoon succes wensen met de ideeën die jullie hebben daar. Ik hoop dat het doorgaat, want honkballen is voor iedereen. Het is niet voor 1 persoon bedoeld en niet voor 1 gezicht, maar voor iedereen. Honkballen is een tool, een materiaal om verder te ontwikkelen als mens. Daarvoor is honkballen een belangrijke stuk, zeker in die beweging. Televidente na? Ojalá que manera kita, the voice in the wilderness, pero esta va pidiendo poco cosa con verdad y clara spa, ojalá que nampo logra de poner tu cos dryback manera debe ser y conosco haya también beneficio dar un momento de tour de desarrollo aquí. Paddy, bedankt om met ons vandaag te zijn. Succes met de plannen die jullie hebben daar. We verwachten het beste van jou, joh. Thank you.